Nationale Verbroedering en Eenheidsdag herinnert Suriname aan het werken aan saamhorigheid onder het volk. Op 21 september wordt in Suriname de Dag van Nationale Verbroedering en Eenheid gevierd, samenvallend met de geboortedag van VHP-oprichter Jagannath Lachmon. Deze dag herdenkt diens inzet voor vredige samenleving tussen Surinaamse etnische groepen. Lachmon, verbroederingspolitiek, streefde naar balans en harmonie tussen verschillende culturele groepen in het hele land. Erevoorzitter van de partij, Ramdin Sarju, prees het principieel goede werk die de erevoorzitter heeft neergezet en het zorgen voor de vrede in Suriname. Zij die dood zijn, ga ik niet tot leven willen maken. Maar zij die leven, kan ik een bijdrage leveren dat ze niet doodgaan. En dat kan ik doen door naar het portaal te gaan. Met Brunswijk te praten over vrede. Dat was de eerste ontmoeting met Brunswijk, waarbij dat na goede plaatsvond, het vredesakkoord in het parlement werd getekend en de binnenlandse oorlog werd beëindigd. Wanneer je praat over de verdiensten van voorzitter Lachmon, komt het ene punt naar het andere. Maar ik denk dat de voorzitter van de VHP hulde en dank verdient. En samen met al diegenen die hem hebben ondersteund in deze gedachte. Glenn Oelers, waarnemend voorzitter van de VHP, voegt hieraan toe dat Lachmon in zijn politieke carrière strategisch het land tot ontwikkeling wilde brengen. Ondanks de verschillende achtergronden en culturen dient er nog steeds gesproken te worden over één Suriname, meent Oelers. De dag waarop we de diversiteit van ons geliefd Suriname omarmen. Diversiteit in etniciteit, religie en cultuur. Een bijzondere dag waarop we stilstaan bij het belang van verbroedering, eenheid en vrede. En het is juist die diversiteit die ons zo uniek maakt en ons in staat stelt om van elkaar te leren, elkaar te respecteren en samen te blijven groeien. We erkennen en omarmen van onze verschillen kunnen we bouwen aan een sterker en veerkrachtiger Suriname. En dat is gebleken uit de geschiedenis van Suriname. De VHP roept op tot leiderschap in het versterken van eenheid en vrede. Suriname wordt gefeliciteerd op deze dag, die ook als Internationale Dag van de Vrede gevierd wordt.